Hey jongens, vandaag is het Halloween, dus ik heb versiering. En ik ga naar het kerkhof. Dat zijn mijn achterburen. Daar, achter de garage. Ik ga ook nog de versiering laten zien aan... ja, en mijn ouders zijn er en die mogen niet in beeld. Dus... Tada! Hallo, hier is Boboen. En de spinnenwebben. Zie deze spin erin. Oeh, en hier, en hier, en hier. En daar, en daar. Nu ga ik naar het kerkhof. Tada, jongen! Ik ben mijn favoriete plaatje. En jongens, maar het stil. Dit hier is een... Ik sta fucking skelet. Ik sta fucking skelet. Waar gaan nu? Waar gaan nu? Waar gaan nu? Bro, ik ben aan mijn kozen. Waar gaan nu? Bro, what fuck? What fuck? What fuck? What fuck? Waar gaan nu? Snelheid! Jongens, ik wil een fucking ding. Bro, hoi badje klaar. Ik moet weg, bro. Ik moet weg. Bro, what fuck? Lekker won ik hier. What fuck? Jongens, ik zie ben. Jongens, ik zag gewoon skelet, bro. Hoe eng. Die rende om me af, daarom rende ik ook weg. Jongens, wow.